En hallo iedereen, leuk jullie kijken naar deze gloednieuwe video van mij. Mijn naam is Wesley en zoals altijd heet ik jullie van harte ook welkom. In deze webserie genaamd Rate the Song ga ik altijd praten over liedjes die heel erg populair zijn, vaak gedraaid worden op de radio of vaak te zien zijn op tv-zender Excite. En zoals jullie al een titel hebben kunnen lezen ga ik dus een review doen op het nummer Love Myself van Rondé. Dit liedje dus. Ja, precies, dat is het liedje wat we gaan reviewen, maar weet je wat? Genoeg gekletst, laten we nu meteen beginnen met deze review. Love Myself is de meest recente nummer van de Nederlandse indie-popband Rondé, waarin frontvrouw en zangeres Ricky Borgeld vertelt over hoe zij geleerd heeft om van haarzelf te houden, mede doordat zij veel thuis zat door de coronaviruspandemie en uiteindelijk in therapie ging, omdat zij niet lekker in de vel zat. Het liedje is ook nog eens een nummer dat over zelfliefde gaat uiteindelijk. Ik leerde de band in 2018 voor het eerst kennen met hun debuutalbum die vernoemd is naar hunzelf in 2017. En ik leerde ook nog eens liedjes als Naturally en City Lights kennen, wat ik geweldige nummers vind. Maar na die tijd is de kwaliteit van hun liedjes aan het afnemen. Love Myself en hun voorgaande hitnummer Hard to Say Goodbye voelen heel doorsnee, verwaterd en radiovriendelijk aan. En daardoor steekt de eerstgenoemde nummer niet uit boven de liedjes die vaak op de radio of op tv-zender Excite gedraaid worden. En hoewel de vrolijke toon in het liedje leuk is, het is niet bepaald sterk. Het liedje is geschreven door de band zelf, die nu bestaat uit 4 personen. Want toetsenist Adrian Persons verliet namelijk de band in 2020, Jason O.K. en Yoshi Breen. En ik merk dat de songwriting wat aan de simpele kant is. Met hier en daar wat herhalende stukken die min of meer als filler dienen. Het soort stukjes waarbij je denkt van nou als je die gewoon weglaat, dan was het liedje misschien wel een stuk beter of zo, weet je wel. Hoewel ik me kan vinden in het idee om van jezelf te houden, alsnog was de songwriting aan de zwakke kant en dat terwijl de band in het verleden nummers geschreven heeft die best goed waren dan wat we nu hier gekregen hebben uiteindelijk. Het zangoptreden van Ricky Borgeld is prima, maar het is niet spectaculair. Ze weet een vrolijk optreden te geven, maar als zij de herhalende refreinen en postrefreinen inzingt, dan komt het hele liedje over als een kinderliedje. Alsof het bedoeld is voor kleuters dan voor een groter publiek. Kortom, ik heb Ricky op eerdere nummers veel beter en veelzijdiger horen zingen dan wat zij nu gedaan heeft op Love Myself. De band is heel erg aan het afwijken van de sound waar zij in het verleden bekend mee zijn geworden. Ze richten zich meer op een soort electropop-achtige sound in dit liedje en dat is terug te horen in het drumoptreden van Sharon Zarr. Het klinkt nogal onnatuurlijk en dat geeft bij mij de indruk af alsof er gebruik is gemaakt van een drummachine. Dat de drummer zijn optreden in een studioopname geeft. En zelfs met de gitaar erbij voelt en klinkt dit liedje enorm verwaterd aan. Wat voor mij achteraf als achtergrondgeluid klinkt. Love Myself van Rondé is geen slecht nummer. Het is het soort liedje die je op de achtergrond draait, maar het is ook een soort liedje wat voor de rest geen impact op je achterlaat en je zult het liedje al snel vergeten. Voor mij is dit het soort nummer die voor de doorsnee mensen gemaakt is om ze even bezig te houden, om vervolgens ook ervoor te zorgen dat het ergens niet te stil is, of om ergens de stilte te doden, zeg maar. Zoals bijvoorbeeld op de werkvloer, in een winkel of supermarkt, in een restaurant of gewoon thuis, zeg maar. En als je het aan mij vraagt, Love Myself is het soort liedje die je zonder probleem kunt missen, zonder het idee te hebben dat je iets moois gemist hebt. Want ja, wat zo bijzonder is het liedje nou ook weer niet, of zo goed is het liedje nou ook weer niet, als je het mij vraagt. Dus ja, dat is helaas de conclusie die ik kan trekken over dit liedje eigenlijk. Love Myself van Rondé krijgt erom van mij een 3,8. Nou, dat is dus deze review van Love Myself van Rondé. Maar wat vinden jullie trouwens van het liedje? Vind je het een goed liedje of geen goed liedje? En waarom? Ik ben heel erg benieuwd naar jullie mening. En misschien kan ik er zelf nog iets van opstikken. En nogmaals, mijn naam is Wesley. Jullie hoeven het niet altijd met me eens te zijn. Maar ik kan niet alles leuk vinden wat jij wel leuk vindt. Tot ziens en tot de volgende keer.